Venlo neer? En ja, echt de Venlo neer. Echt ga ik er nu even. Haha. Dat mag ze tegenwoordig niet meer zeggen, hè? Tegenwoordig, Oh, wie zeggen dat gewoon niet? iedereen noemt dat Venlo Noord. Venlo Noord, ja, maar Venlo Noord is zo uitgebreid. Dat je bij iedereen bij je. Maar dit is dus echt een genuïse. Ja, Hij wordt toch vroeger ook in café? zo meer. En ja, ja, dat klopt. En hier was een slechter. Nee, we waren een frikrom, dat werd hoe ze, we waren een frikrom. En dan had ze die café was ik net zei, dat was de Ossenpoort. Ja, En dat is vroeger is dat in een slechter geweest, op tegen Den Hoek. Oh kijk, dat was dan de slechter. En de Ossenpoort is die niet in de fik gevlogen? Dat weet ik niet. Nee, volgens mij niet. En er is nog een café geweest, want toen hebben ze vroeger ook geschoten. Hamburgsketen. Maar ik weet niet meer wie die heet, het café. Die was hier vuur aan. Ja, dat klopt. Maar die handboekschietbaan, die is er ook niet meer. Nee, al lang niet meer. Al jaren niet meer. Dat was van vroeger. Ja, vroeger. Maar ik zal dich zeggen, kent ze het programma toevallig? Ja, ik heb het wel eens gezien. Ik zal dich zeggen, deze buurt heeft van vroeger uit iets heel bijzonders voor mij. En waarom? Omdat mijn oma woonde vroeger in de Rubenstraat. Ja. En door is dat, jaren geleden is er ook een keer brand geweest. Dat hebben ze opgeknapt. Zo'n huisje wie hey. En daar heb ik natuurlijk goede jeugdherinneringen aan. Als we bij oma gingen logeren, roeien koel met broeiworst. Ja. En door omdat Stig een echte genuïste is, dan moest ik dat ook nog van vroeger kennen. Wat hij allemaal woor en winkeltjes en... Nee, dat waren ganse winkelstraat, hè, maar dat is nog weg. Ja, eigenlijk is alles toch weg. Je hebt vroeger een supermarkt gezeten, hè. Hier wordt de motorstijd toch? En een viswinkel, die is nu pas een paar jaar weg. En de frikrom heeft al gezeten. Want eigenlijk is toch, want we zien we hebben we ook een opname gedaan in, ja, of dat nou de Bondwerkersstraat Ja, dat is ja. Maar dan zie je dat het oorspronkelijke van, qua huis dan, van Genuë, ja, het is van Huland weg, hè. Ja. Dat is echt genuïe even aan. Ja. Dat is ganz anders, hè. Er woonden er nog een paar van vroeger, maar de meeste zien er weg. Die zijn ook verspreid hier in de buurt. Dat is allemaal verdeeld. En wat voor buurt is het om nog in te wonen? Als je dat vergelijkt met vroeger? Ja, hier is een beetje, we hebben een beetje met de buren zo nog een beetje de contact die ze dat vroeger ook hadden. Dat is wat moeten op de hoek staan. Ja, juist. Ja. Want die kameraad, die buurman ging net naar binnen toe. Die ging naar binnen, ja. Wat is het? Die ging naar binnen, ja. Ja, die ging naar binnen. Dat is allemaal te eten. Dat is allemaal te eten. Maar dat is, dat zie je bijna nergens meer. De voordeur opstaan, Nee. boeten op de stoep Ja, dat is zitten. niet meer. Dat hebben we door nog jaren gedaan, maar we zien in 2011 het verhoes van de Aardappelschot Heerbaan. En die is dat gewoon niet. Hier op het Hukse steeds dan allemaal boeten met een paar man te kletsen. Maar door zouden we boeten, hadden we een toren voor de beesten en stil, en dat was gezellig. Ja. En dan zoek ze de wereld aan dicht voorbij gaan. Ja. En dan kwam deze wat drinken, dan kwam deze wat En dan drinken. hadden we iedere keer hetzelfde preutje. Als we voor iedere auto een dubbeltje kregen, dan waren we riek. En dan de dag erna borsten we weer. Hè. Tellen hoeveel auto's er neer kwamen. En de ben je dus ook opgegroeid? Ja. Ik heb door van mijn geboorte af gewoond. Tot 2011. Ja, goed. Want vroeger zeiden ze ook wel eens van, ja, maar Genuë, dat is ook een beetje een linkerbuurt. Beetje linkerbuurt, ja. Wie had er ook geen last van? Nou, wie liepen als kinderen liepen weer er rond, zo dus tegenover. En dan zeiden de mensen van 3 straten weer, jongens, je gaat naar huis, mam zucht ik. En dan liepen we naar huis, toch gebeurde niks hier. Maar dat zou ik nou niet meer doen. Nee. Nee. Oh, en ik maar denken dat dit een buurt is die wel wat aardig hip begint te worden. Nee, dat is van vroeger is het niet meer. Nee, maar ik bedoel dat veel dingen, wordt van alles neergebouwd. En er zit toch, er zit dicht bij de snelweg, er zit dicht bij, er zit dicht bij de winkels, bij het trefcentrum, dicht bij het Zwarte Water, er zit dicht bij de binnenstad. Ja. Dus je denken van, dit is een beetje een hotspot van Venlo. Ja, dat zal ook wel. Maar er zijn er heel veel die boete genuën, zeg maar, boete Venlo gekomen zijn, die hier nou wonen. Uit Amsterdam, maar weet ik waar ik allemaal gehuurd heb.
Die komen helemaal voor de huisjes zijn. Maar is het nou dat ze zich dan zoveel niet meer zo veilig voelen als vroeger? Ja, ik voel me hier wel veilig, maar ik zou mijn kind niet over de school laten lopen. Dus Oké. Dat was vroeger anders. Ja. Maar dat is op veel plaatsen. Hè? Ja, ja. Maar toch nog altijd happy? Ik wel, ja. Ja? Ik woon niet hier. Werkt ze nog? Nee, Gepensioneerd? nee. Ik ben hobbyist. Of vandaar de schroevendraaier? Ja. Ik heb ook mijn hele kleine schoenenrijder. Ja. Oh, ik best van de fijne motoriek Een best. kleine motoriek, ja. Nou, maar wat heeft ze gedaan? Nou, niks. Als ik werd werk? al heel vroeg afgekeurd, zeg maar. Op? Op niks. Niks. Ja, ik had, wie noemt ze dat, spanningsklachten en alles. Dus ik weet niet wie ik dat moet leggen. Proberen dus. Ja, een soort angsttoestanden had ik vroeger. De deur is niet te winkelen en de deur staat niet en de deur staat niet. En dat is allemaal goed aan controle. En, Anders had ik hier nog niet gestoren. Hè. Nee, want ik zie dat nou en dan denk je bij mezelf van, wat een relaxte mens. Ja. Maar vroeger was dat dus veel Anders, erger. ja. En wie heeft ze dat dan onder controle gekregen? Ja, weet ik niet. Een goed leven, hè. Maar geen therapie gehad of Nee. medicatie? Nee. Of... Nee, want dan zit ze weer onder het, want dan doen ze een pilke hier en een pilke door. En dat werkt toch niet. Dat weet ik niet. Als ze dat mij zo is, dat die mensen die wat dan zo'n soort klacht hadden, dat die helemaal van de wereld af waren, die leven toch niet meer. Dat moesten ze niet hebben. En daar is een vrouw? Ja. Kinder? Dochter en twee Dochter. kleinkinderen. Oh, best wel opa. Bonuskleinzoon hebben we erbij. Ook nog. Ja. Dus de best ondanks alles een gelukkig mens. Ik wel, ja. En wat, En dat duidt ook de buurt, hè. Iedereen staat voor die klo, iedereen helpt ik mij. mensen kennen elkaar nog? Ja, vooral hier dat stuk, hè. Ja? Ja, kijk, ik loop niet overal heen, dat ik ken wel mensen, maar dat is van zee dan. Hè. Ja. En dan is het hallo en dan loopt ze door. Hey, en wat merkt ze nu nog van die spanningen? Is dat in bepaalde situaties? Ja, als het druk is, Om de keer. om de keer, ja. Dus ik noem maar wat, als je hier bijvoorbeeld het parkfeest aan de gang is. Ja, dat word ik gar niet hier. Druk. Nou, is dat ook niet mijn soort muziek? Wat is wel die soort muziek? Piratenmuziek van vroeger, hè. Ik heb jaren op internet gedraaid. En dan gewoon... Corrie en de Rekels. Ook, ja. Ja? Ja, dat waren de platen, vooral als ze dan de Duitse versie zat. Ja? Corrie en de ja, Rekels, ga je ook Duits? Zeker. Ja? Ja, zeker. Maar ik heb dus jaren op internet heb ik een... Samen met andere stations gehad, ja. En wie hoort dat? Dat heet Eldorado. Dat vond ik altijd zo leuk. Hè. Dat is, ja, hij zit ook in het geluid. Ja. En- Maar dat zie ik, hè. Ja, maar ook in de muziek en zo. En, Maar is de microfoon nu aangepast op een kapsel of andersom? ja, of andersom. Symbiose. Symbiose. Ja jong, ook dat kunnen we er niet uitknippen nou hè. Dat was die momentum. Dat is wel... Maar ja goed, de kansen moesten griepen hè, als de trein langs komt. Ja, wie Maar groeide vroeger op met Herm de Rat, hè? Hey de Roosje, hè? Herm de Rat? Ja, Wie was Herm de Rat? Hey de Roosje was dat. Radio Heideroosje. Ja. Dat was de bekendste piraat van Venlo, hè? Maar waarom noemden ze de Herm de Rat? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Die had gewoon de naam. Dat zei je voor mezelf ook, hè? Maar nou is het zees. En even terugkomend op dat verhaal wat ik net begon, hè, het verhalen moest afmaken. Die piratenzenders, hè, die hadden altijd de meest geweldige namen. Eldorado, Heideroosje. En was dat dan ook van, oh Heideroosje, wat ben je mooi. Dat oh, was het toen, ja. Dat is toch op gebaseerd, Ja, op dat denk ik liedje. wel, ja. Van wie was dat liedje? Dat zit zou ik zo niet weten. Oké. Ja, dat weet ik allemaal niet. Maar die dreigde dan ook Van verzoekjes? alles, hè, ook Duits en Hollands en Engels. Engels dan wel meer, de oudere, de Percy Sledge en zoiets allemaal. When a man loves a woman. Ja. Ja. Maar dan ook een beetje meer de onbekende nummers. Hè. Take Time to Know, hè, bijvoorbeeld. Dat is, Ook van Percy Sledge. Ja.
En waarom is dat niet meer? Dat is nu nog. Hè. Ja, ik doe Nee, het maar dan ik bedoel, ja, ik doe het niet meer, want dat station is gestopt. Maar anders had ik het nog wel gedaan. Ik alleen kan dat niet, dat moest men een paar maanden zien. Want wordt ze dan, wie lang wordt ze dan in de lucht per dag? Nou, ik had gewoon één avond, 3, 4 uurtjes. Of 4 of 6. Oké. En dan deze ook de boel aan elkaar praten? Ja, een beetje aan elkaar praten en op verzoek. Hè. Als de mensen die en die plaat willen huren, dan zoeken ze die en dan tracen die. En tot slot, wat stond er bijvoorbeeld heel hoog in de top van verzoekjes? En nou tegenwoordig Jaman, Frank van Etten. Wie? Jaman? Jaman, ja, Hollandse zanger Jaman. Jaman? Jaman.